dat je weer kijkt naar deze nieuwe video. Ik ben Marjolein en vanuit mijn atelier laat ik jou zien wat ik doe. Ik was van de week bij de Lidl en daar hadden ze dus deze setjes Pouring Basic, Pouring Medium met acrylverf. Ze hebben 3 soorten, ze hadden waarschijnlijk nog meer soorten, maar ik heb 3 soorten gekocht. Ik ga kijken wat er in de verpakking zit. Ik ga kijken wat er op de beschrijving staat. Ik ga gewoon alles laten zien wat ik en ik ga je ook vertellen wat ik ervan vind. Dus ben je nieuwsgierig? Blijf kijken. Kijk, dit zijn dus die dozen. Staat op soft. Dus zou misschien dat het een beetje pastel. En hier staat op. Hier staat eigenlijk niks op. Er zitten ook 3 kleuren in. Wit, geel en roze. En hier zitten ook 3 kleuren in. Zwart. En ik denk dat het goud is. En een beetje lila. Intens. Dus misschien dat het extra weet ik veel. Dit staat erop. Even kijken. In Nederlands. Crème-achtige acrylverf op waterbasis met edele metallic pigmenten. Licht echt. Licht waterbestendig. Dun vloeibare acryl hulpmiddelen voor de pouring techniek. Het pouring medium verbetert de vloeieigenschappen van de acrylverf zonder de kleurdiepte te verliezen. Voor de pouring toepassing het medium met acrylverf mengen. Unieke vloeibeelden, dynamische kleurverloop en fascinerende motieven ontstaan door het schudden en gieten van de acrylverf op de verfondergrond. Er zit 1 keer 250 ml pouring medium in, 3 keer 100 ml acryl. Metallic, metallic wit, metallic roze, metallic petrol. Oh, dus de 3 zijn 3 metallic kleuren. Oké, okay. Dus daarom is het misschien soft. Er zitten dus alleen maar metallic kleuren in. En dit is eigenlijk hetzelfde. Alleen staat er ook pouring metallic op. En dit is dan met die kleuren. De achterkant is gewoon hetzelfde. En deze. Ik had in mijn hoofd bedacht dat ik deze. Ik vond het echt wel een mooie kleurencombinatie die ik zelf nog nooit heb gebruikt. Ja, die andere trouwens ook niet. Maar deze ging ik testen. Nou, wat zou er in zitten? Ik ga het gewoon openmaken. Nou, dit zit er dus in. 4 dingetjes. Dus dit is gewoon, dit zit meer in natuurlijk. Dus 250 ml pouring medium. Dat zit erin. Ja, nou, waarschijnlijk wat er op de voorkant staat. Acrylverf. Dit is de goud. Dit is zwarte acrylverf. Nou, dan zal het laatste lila zijn, denken jullie. Yep. Allemaal, het is wel een mooie kleur. Het zijn echt mooie kleurtjes bij elkaar. En een boekje. Dat vind ik altijd super interessant. Het boekje wat erbij zit. Aanbevelingen wat je nodig hebt, zit er allemaal niet bij. Het is eigenlijk wel jammer op zich. Dat je zou denken, je kunt er meteen mee aan de gang. Maar dat is dus niet. Want je hebt eigenlijk nog dingen nodig. Een doek nodig, een roest. En dat heb ik zelf natuurlijk allemaal. Maar ik kan me voorstellen dat niet iedereen dat heeft. Pinaises. Nou, hoe gaat dat over? Pouring. Pouring is ook even Nederlands. Nederlands, Nederlands, hier. Is de rest ook allemaal andere talen? Ja. Dus voor de rest staat er niks op. Alleen alles in andere talen. Ik praat toevallig Nederlands. Dus ik ga dit eventjes doen. Voor gebruik goed schudden. Draag oude kleding of een schort en dek de ondergrond af. Gebruik een sterke, stabiele verfondergrond. Voor een betere verloop van de kleur op de verfondergrond gronden met een pouring medium. Nou, de voorbereiding. Ik vul elke acrylverf in een aparte beker. Dus ik heb direct 3 bekers nodig. Giet enkele delen pouring medium erbij. De consistentie dient dun vloeibaar te zijn, zodat de kleur van het verfmes loopt. Met een verfmes of spatel uiterst grondig mengen, tot een homogene massa is ontstaan. Eventueel pouring medium of acrylverf erbij doen en opnieuw roeren tot de gewenste consistentie is bereikt. Nou, staat dus niet bij hoeveel je erbij moet doen, hè? Flip cup kun je maken en een dirty pour. Nou, wat ga ik doen? Ik vind dirty pour wel leuk. Ja, maar dus misschien allebei. Doe ze allebei gewoon. Nou, er staat weinig bij met hoeveel met je het moet brengen. Oh, hier zo misschien. Wacht even op de doos. Nee, ook niet. Zat het hier op de doos? Nee. Dus dat moet je nog wel zelf uitzoeken. Nou, dat gaan we dan maar doen. Ik ga eventjes 3 bakjes pakken, want ik ga deze 3 kleurtjes even mengen. Nou, dit zit er dus in, wat ik net al laten zien. Pouring medium en 3 tubetjes verf. Ik heb het boekje doorgelezen, dus ik denk dat ik nou alles weet. Nee, want er staat dus niet bij wat precies de verhouding is. Ja. Dus ga ik het dan gewoon op mijn eigen manier doen. Maar pouring medium, dat is dus al dun. Dat is dus al gelengd met water. Normaal doe ik dus altijd
één deel verf, twee delen vloothol en daar dan nog een half deel of één deel water bij. Dus dat zou dan drie delen zijn. Maar ik denk, als ik afga vanuit mijn intuïtie, is dat deze verf niet echt de allerhoogste kwaliteit pigmenten heeft. Dus dat die wel snel, toch wel snel zijn kleur verliest. Ze hebben er dus 250 milliliter bij gedaan en dit is dus volgens mij 100 milliliter of zo. Ja, dus dan zou je denken dat je dus eigenlijk met dit en dit, dat je dit door drie moet delen voor zo'n heel ding. We gaan gewoon wel wat doen. Ik ga eventjes mijn schort, dat stond wel bij hè, oude kleding en schort. Ik zit hier in mijn, niet goede kleding, maar wel in mijn sportkleding. Want het is januari en we zijn weer sportief begonnen en ik heb net al gesport in de sportschool, dus ik heb nog steeds mijn sportkleding aan. Maar goed, dat betekent dat ik wel lekker sportief ben vandaag. Maar goed, mijn schort zit dus nog wel binnen. Ik heb wel mijn vest, dus dan doe ik gewoon lekker mijn vest aan. Ik ga even, was die... Ik sta heel dicht in beeld, maar ik heb geen zin om in te zoomen. Ga ik even gewoon lekker vol in beeld. Ik ga nu dus die dingetjes mixen en dan ga ik morgen het schilderij maken. Want dat staat er niet in, maar ik weet gewoon uit ervaring dat het fijn is als je die verf even een dagje laat staan. Want dan zitten alle bubbeltjes eruit. Nou, alles staat klaar. Ik ga hier, ik heb drie bakjes gepakt. Ik ga hier de verf in mixen. Ik weet ook nog niet hoe ik het ga doen. Ik ga gewoon wel alle drie hetzelfde maken. Dus ik ga wel mijn... Deze Nee. Ik ga dit maatschepje gebruiken. Ik denk dat ik gewoon één deel verf, twee delen pouring medium ga gebruiken. En dan ga ik wel even roeren en dan kijk ik wel of het... Ik ben benieuwd. Ik ga niks erover zeggen. Ik ga het gewoon proberen. Nou, ben ik er nog een beeld? Goed, ik zal dat even een beetje aan de kant zetten. Hier zit niks meer in natuurlijk, en snap je wel. Staat het een beeld? Ik weet niet, ik kan het niet zo heel goed zien. Mijn ogen zijn niet zo heel goed. Terwijl ik wel een nieuwe bril had, maar... Ja, prima. Een beetje naar achteren misschien. Kijk, dan kan ik hier mooi met al mijn zooi achter verstoppen. Dat is ook handig. Kijk, zo zie je niks. Hier ligt mijn telefoon, zie je niks van. Goed. Onderleggen. Ja, dat hebben we ook nodig. Ja, dat is natuurlijk handig als je zelf al die spullen hebt. Maar ik kan me voorstellen als jij voor het allereerste keer zin hebt om... Oh, dan hoor je mij waarlijk wel. Ik kan me voorstellen als je voor de allereerste keer dit wil gaan doen, dat je al die spullen niet hebt. Dat je geen handschoenen... Nee, dat heb ik zelf ook niet. Dat je gewoon niet al die spullen hebt. Maar voor dit kan je bijvoorbeeld ook gewoon een oude krant of een oude vuilnisemmer... Vuilnisemmer. Vuilnisemmer. Een vuilniszak kun je openknippen of gewoon zo erop leggen. Dat gaat helemaal prima. Zo ben ik ook begonnen. Ja, maar je, ja, dus dan kan je dit voor gebruiken. Deze dingen zijn gewoon van de Action. Dus mocht je het leuk vinden om dit echt vaker te gaan doen, het is ideaal. Bij de Action, bij de hondenafdeling of bij de dierenafdeling. Want het is eigenlijk voor puppies om eronder te leggen dat als ze gaan plassen, dat je dan dat niet alles nat is. Maar goed, wij hebben geen puppies. Die mensen van de Action denken dat wij puppies hebben die nog zo lang niet zindelijk worden. Maar goed, ik koop ze alleen maar hiervoor. En ze hebben ook grote dozen, dus ik heb ook echt mega dozen gekocht. Dus ik hoef voorlopig nog even geen puppiespullen te kopen. Drie bakjes. En dan ga ik eens even kijken. Ben ik aan? Daar, ja. Ik begin met zwart. Waarom niet? Weet ik niet. Er staan ook nummers op trouwens, zag ik. Hier dit 1. Oh, wacht even. Hier staat misschien nog meer op. Of niet? Nee. Dat is wel wat aan de zijkant staat. Ik zal dat even van dichtbij filmen. Kijk, zo zien dus die typetjes eruit. Het is van Crea Box Maribu. Oh, Maribu, dat is volgens mij ook van de... Dat is ook van de Horenbach, daar hebben ze ook Maribu. Nou, hoe vinden we dat? Dat vinden we toch wel bijzonder. Goed. Acrylverf, wat hierop staat, ja, dat ga ik allemaal niet voorlezen, maar dat staat hier ook aan de zijkant van dat pakje. Dus gewoon wat erin zit en waarschijnlijk dat ik niet moet eten en zo. Maar dat lijkt me ook wel logisch. Ik ga dat even mixen met mijn maatschepje. Deze zijn van de Hema, super handig. Dan ga ik één deel, twee delen. Eén deel. Ik begin even met één deel en doe ik twee delen pouring medium. En dan ga ik even kijken hoe dat eruit ziet. En dan hoop ik dat jullie dat daar ook kunnen zien. Want ik vind het heel onhandig om met één hand dit allemaal te doen. Oh, er zit een draaidop op. Ik dacht dat het een klepdop was. Of weet je zo'n ding. Kijk. Nou. Wat doen we dit toch allemaal weer professioneel, hè? Oh, er zijn twee aan elkaar. Ook leuk. Ja. Het is wel een beetje dunnere verf als die ik normaal heb van Amsterdam. Maar het komt wel redelijk overeen. Ik hoop... Ik kan mijn vlootrol gaan pakken. Ik moet deze gebruiken. Haha. En we lachen weer. Oh, deze dop is al kapot. Oké, nou ja, prima. Hij is waarschijnlijk een keer met vervoer gevallen, want de dop is al kapot. Super jammer.
goed schudden voor gebruik stond erop, hè? Kijk, zo komen er dus bubbeltjes in jouw verf. Maar goed, daar hebben we een oplossing voor. Dus wat ik net ook al zei, maak het en ga morgen verder. Dat scheelt echt een hele hoop zooi. Nou ja, zooi, dat scheelt heel veel belletjes in je verf. Dan krijg je allemaal van die gaatjes. Maar hier hoef je dus geen water bij te voegen, schijnbaar. Nou, ik weet, ik ga meteen... ik maak er gelijk twee, want... Het is heel weinig. Kijk, normaal doe ik twee keer vlootrol en nog water, dus dan krijg je veel meer. Met één zo'n schepje. En ik denk dat we vier van die schepjes er wel uit kunnen. Nou ja, dan doen we het gewoon hetzelfde als vlootrol. En roeren met één hand is niet zo heel prettig. Nou, het wordt wel een mooi zwart. Het gaat goed. Het gaat fantastisch. Hij is nog wel heel dik. Dus ik doe er... even nadenken, want dit is... 15 milliliter, 30, 45, 45 keer 3, zeg maar 50 keer 3 is 100, oh, dat moet lukken. Ik ben zo'n uitrekenaar. Dus ik heb nu één schepje meer gedaan. 5 schepjes. 2 om 5. 2 schepjes verf, 5 schepjes vlootrol. Ja, en toch, ik ga er eigenlijk niet zo heel veel over zeggen, maar ik zie echt wel dat dit grijs wordt. En ik weet van mijn verf, van Amsterdam, dat wordt niet grijs. Dat blijft gewoon zwart. Maar goed, ik ga niks zeggen, ik ga niks. En mijn papier is op. Super irritant. Daar is die. Want als jullie vaker naar mijn video's kijken, dan weten jullie dat mijn water het niet doet nu. En dat ik geen zin heb. Ja, als jullie mij ook al kennen, dan weten jullie ook dat ik heel lui ben. Nee. Ik heb geen zin om naar binnen te lopen om dit om te spoelen. Dus ik doe het even gewoon zo, dat gaat ook wel. Kijk, helemaal toppie. Zwart is gedaan, nu ga ik paars doen. Kijk, voor deze kleuren maakt het niet heel erg uit, maar als jij zwart wil, je wil een zwart schilderij, dan wil je ook zwart en niet grijs. Maar het zit ook wel metallic in, dus ik ga er nog helemaal niks over. Ik weet het nog niet hoe dit gaat verlopen. Oeh, daar zit een vogeltje in. Nou, daar gaat hij weer, het vogeltje. Oh, weer een vogeltje. Het is echt een vogeltje. Oh my god. Oh, die vogels hier. Even kijken, ik had net gedaan 2 op 5. Oeh. Ah. Nou is het niet meer leuk. Nou is het irritant. Piep. Ah, wij hadden vroeger een vogeltje. Onze Jaapie. Ik moet nog vaak aan ons Jaapietje denken. Dat was mijn vriend. 5. 1. 2, 3, 4, 5. Nou, hij gaat ver leeg. Ik hoop dat ik die laatste ook nog kan maken. Er staat eigenlijk, ja, ik... Er staat weinig in die beschrijving van hoeveel je moet maken, hoeveel je nodig hebt. Ik had, maar dat ga ik straks natuurlijk in mijn... Uiterst in mijn laatste review doen, of in mijn laatste stukje, als ik het echt allemaal ga benoemen. Ik zou persoonlijk wat meer informatie erop gezet hebben. Want mensen die dit kopen, hebben het waarschijnlijk nog nooit gedaan. En die weten niet hoe dat allemaal werkt. Die zien het op die plaatjes en denken, oh, dat is leuk. Maar, ja. I don't know. Dus ik
ik weet nu zelf, doordat ik het heel veel heb gedaan, hoeveel verf ik ongeveer nodig heb voor een doek. Maar dat weet niet iedereen. Nou. Goud. Is dit ook metallic? Nee, dit is geen metallic. Die soort is helemaal geen metallic. Dat zei ik net, omdat ik al stond bij dat het allemaal metallic was. Maar is helemaal niet. Dus alleen de... alleen deze is een metallic. Nou, deze leek ook metallic. Ja, dat is ook metallic, joh. Jawel. Hier, metallic. Ja. Ik ben weer een beetje aan het dom doen. Het ziet er echt uit als metallic inderdaad, dus daarom vond ik het zo raar. Maar er staat hier, hier staat acrylverf en hier staat aan deze kant, wat ik dus vanuit hier niet kan lezen, staat acrylic metallic. Ik ben wel heel benieuwd. Want het is natuurlijk leuk voor mensen die willen beginnen, die denken, goh, wacht even, ik moet even nadenken, nu moet ik twee van deze doen. Als je wil gaan beginnen en je wilt gewoon eens uittesten of je het leuk vindt. Zo'n setje was 8 euro. Je kunt er best wel veel mee doen al met 8 euro. Je kunt niet super veel verf maken. Maar ja, als je gaat beginnen ga je ook geen hele grote schilderij maken. Even kijken, 5. Dus 1, 2, 3, 4, 5. Het ruikt naar lijm. Naar lijm van... vroeger op school, van die schoollijm. En dat kan ook wel een beetje kloppen, want heel vaak op van die recepten van pouring medium is ook met lijm gemaakt. Dus misschien zit het ook wel op basis van lijm. Dus dat heb ik nog. Ik heb altijd basis floatrol. Maar het wordt niet echt dun, hoor. Echt. Ja, het is dat het staat er gewoon niet duidelijk op. Want dit is eigenlijk nog wel te dik. Maar ik zou het precies doen zoals op het boekje stond, maar op het boekje staat helemaal niks. Ik zou persoonlijk hier nog water bij doen. Nou kijk, alle drie gedaan. Ja, dat is wel echt veel te dik. Nee, het is echt veel te dik, hier moet echt nog water bij. Ik ga hier wel water bij doen hoor jongens. Het staat hier niet op, maar dat ja, wat staat, er staat niet bij wat je moet. Veel van een beker. Dun vloeibaar, zodat de kleur van het verfmes afloopt. Nou, hier loopt de kleur... Hier loopt de kleur dus echt niet... Ja, het valt eraf, maar het druipt er niet af. Dus je hebt geen... Hier. Nee, dit is niet. Hier kan je... Nee. Dus als mensen dit doen en ze gaan hiermee een schilderij maken, dan weet ik dus nu al dat dat niet gaat lukken. Nee, dat gaat gewoon niet lukken. Het is veel te dik. Ik ga er gewoon water bij doen. Nou, ik ga er dus, wat ik net al zei, ik ga er wel water bij doen. Dus mocht je deze video gaan kijken om even te weten hoe je dit moet doen. Als je zo'n setje hebt gekocht en je denkt, nou, hè, hoe zou Marjolein dat doen? Nou, Marjolein zit altijd helemaal onder, dus dat is dan helemaal zo. Marjolein heeft altijd heel veel doekjes nodig. En die zijn op, ja, deze niet, maar ik heb zo'n hele fijne doekjes trekautomaat, of zo'n ding. Waar je doekjes uit kan trekken, maar die is op. Doekjes trekautomaat, hallo. Nou goed, ik doe overal, om het toch allemaal gelijk te houden, ga ik niet zomaar water erbij doen, maar ik doe één zo'n maatschepje erbij. Dus dit moet je even rustig aandoen, want als je, ja. Bij mij gaat dit redelijk vaak mis namelijk, want dat doe ik, dan schiet ik weer uit. Nou, overal één dopje bij gedaan, dopje, één zo'n dingetje. Nou, ik vind het nog steeds raar dat er gewoon niet echt duidelijk bij staat hoe je het moet doen. En ik weet, toevallig, ik heb ergens luistervinkjes. Nee, joh, die zaten net in die verf, de luistervinkjes. Daar waren de luistervinkjes. Nee, joh. Ik heb een luistervinkje en die heeft ook zo'n setje gekocht. Maar die had, ze hadden ook nog andere soort setjes, andere jaargang denk ik. En zij had het er wel over dat er wel bij stond dat er zoveel delen verf en zoveel delen pouring medium bij moest. Dus misschien dat dat alleen bij deze niet is en bij die andere misschien wel. Ik zal eens navragen of dat zij dat boekje nog heeft. Dan kan ik het eens eventjes bekijken. Kijk, die begint al een beetje ergens op te lijken, maar nog steeds niet. Nog steeds dik.
En dat is prima voor bijvoorbeeld die flipcup, kan het wel hoor. En die dirty pour zeggen dat de kleuren naar elkaar en de beker doen, de beker. Maar dat is leuk. Ik denk dat zo'n, mocht je dit voor de allereerste keer doen, dan is zo'n dirty pour echt wel het makkelijkste om te doen. Ik denk ook dat dirty pour echt ook het leukste is om te doen. Het makkelijkste en het leukste. Dus dan geef ik je alvast een tip. Ja. Toch zitten er niet heel veel bubbeltjes in. Het valt me echt wel mee. Maar die komen natuurlijk nog wel langzaam naar boven. Dus na een poosje. Je zult zien als het een poosje staat, dat er echt wel meer bubbeltjes naar boven komen. En die kun je eventueel ook met zo'n brander ook branden. Dus dan gaan ze weg. Maar dat staat hier dus ook niet bij dat je dat kan gebruiken. Dus gewoon deze video kijken en dan weet je precies hoe het moet. Goed. Dit staat nu even klaar. Ik ga dat even nog even laten zien hoe nu de consistentie is, zoals ze het gewoon moet noemen. Kijk, nou ziet het er zo uit. De consistentie. Kijk, je kunt dan mooi een lijntje trekken en dat lijntje blijft nog heel even erop liggen. En daarna verdwijnt het. Maar dat duurt echt wel... 3, 4 tellen. Hij is echt wel dik. Ja, hij is nog wel dik. Ik denk dat ik er zelf... Ik ga er gewoon nog een dopje water bij doen. Want dan hoef ik het morgen niet nog een keer te mixen. Want als ik het nu zo laat staan en morgen we er weer water bij gaan doen, dan heb ik weer bubbeltjes. Ik ga nu... nog eens een dopje water erbij doen. Ik zal straks in de beschrijving zetten hoe ik het nou precies heb gedaan. Want ik heb nu 2 delen verf, 5 delen boring medium. En nu ga ik er dus 2 delen water bij doen. Ja, eentje heb ik gedaan, nu ga ik de 2 erbij doen. Kijk, dus nu heb ik dus 2 delen verf gebruikt. En daarbij zitten dus nu al 7 delen andere toevoegingen. Dus aanlengdingen. Dus dan weet je dus dat die verf, die wordt echt heel dun gemaakt. En als je dus kwalitatief lage verf hebt, dan zit er dus weinig pigment in. En dan wordt die verf gewoon, dat breekt dan af. Dan blijft de kleur niet meer kleur echt. En ik denk zelf dat dat hiermee gebeurt... Terwijl Maribou, dat vind ik echt wel, ik vind het echt wel grappig dat dat... Ik zal die andere eens pakken, want voor mij is dat echt Maribou, van de Horenbach. Bij de Horenbach koop ik wel regelmatig ook verf. Ja, Nina, ja, dat koop ik vroeger wel. Nu heb ik alleen maar Amsterdam en Liquitex. En Winter & Newton en Golden. Ik heb dus het iets hogere segment verf tegenwoordig. Maar om gewoon te beginnen is deze verf echt prima. Wat ik ook wel eens kan doen, als ik nog genoeg verf heb. Ja. Ga ik gewoon dezezelfde verf gewoon op mijn eigen manier mengen. Dus daarom had ik het eigenlijk leuk gevonden als hier precies op stond hoe je dit precies moest mengen. Ja, dit heb ik dus ook een beetje naar mijn eigen inzichten gemengd. Ja, nou, dit is echt meer mijn dikte. Ik laat het eventjes zien. Kijk, nu zijn ze dus al een stuk dunner. Nou, nu bedoelen ze dus ook gewoon, dat druipt gewoon van je stokje af. Kijk. Dit is voor mij heel fijn werken, dit. Dus het blijft ietsje dikker, maar komt misschien ook omdat dat metallic is. Prima, ik vind deze echt perfect. Dus dit laat ik gewoon zo staan. Deze, ik ga nog wel even de drip testen, want ik denk dat deze te dun is in vergelijking met die. Dus als ze alle drie wel hetzelfde zijn, belangrijk, staat hier ook niet bij, moet je eigenlijk wel gewoon doen. Dus ik ga nu even de driptest doen. Goed, driptest is gewoon drupjes maken van het liefst dezelfde hoeveelheid verf. Probeer het zo goed mogelijk te mikken. Gewoon 1 stokje en ik ja, doe er nog 1 zo'n... Ja, die is iets meer, deze is ook wel dikker hoor. Maar je hebt gezien, ik heb ze op exact dezelfde manier gemixt. Alleen er zit een metallic verf en dat is toch een andere dichtheid. Ik vind het wel een mooie kleur. Ik denk dat ik dit wel een keer vaker ga doen. Goed, driptest. 3 bubbeltjes, of in ieder geval alle verf eventjes naast elkaar. En dan hou je ze 5 tellen omhoog. 1, 2, 3, 4, 5. Nou, het viel op zich dus wel mee.
Maar zoals je kunt zien, de lila is ietsjes dikker, want die blijft, ja, die is minder lang. Ja, dus ik doe hier een heel klein beetje water bij, echt niet veel. Nog niet eens een half dopje, denk ik. Want het scheelt echt niet veel. Kijk, nou, ik laat dit voor deze nacht staan. Morgen ga ik verder. Dus morgen ben ik hier weer. Waarschijnlijk iets anders aan. Ja, ik ga morgen niet sporten, denk ik. Ik heb hier zit niet veel meer in. Nee, hier zit echt niet meer veel meer in. Ik kan het er nog wel bij doen, maar... Nee, dit is echt nog maar een echt... Nee, eigenlijk is die gewoon leeg. Blijf. Nou, ik ga dit weer even een beetje opruimen hier. En ik zie jullie gewoon morgen. Want morgen ga ik hier dus een schilderij van maken. Ik ben wel ontzettend benieuwd. En ik hoop dat jullie het leuk vinden om te zien. Dus tot morgen. Nou, we zijn inmiddels een dag verder en ik had vannacht zitten denken, het is misschien ook wel leuk om die verf te vergelijken met verf die ik nu gebruik. Dus ik ga nog eventjes precies ongeveer, want ik heb die kleuren niet precies zoeken van tussen mijn verf die ik hier heb staan. En het resultaat daarvan zie je aan het einde van deze video, dus er is een soort extra bonus. Ik ga mijn beschrijving er weer bij pakken, want ik heb geen idee wat ik moet doen. Ik ga eventjes lezen wat ik moet doen. Kijk, de flipcup is het al bovenste. Dit is de dirty pour. De kleuren na elkaar in een mengbeker doen. De beker over de verfondergrond gieten. Het schilderslinnen zo lang heen en weer bewegen, zodat het gewenste patroon is ontstaan. Nou, er staan er nog plaatjes bij. Nou, gaan we maar doen. Dus ik moet het in een beker gieten. Heb ik eigenlijk nog nooit gedaan. Maar misschien is het ook wel handig om te erbij zetten dat je even je doek moet openmaken. Ja, ik vind het, ja, ik vind het wel van, ze zetten er zo leuk bij wat je allemaal nodig hebt, maar ze zeggen er niet bij hoe je dat dan moet gebruiken. Want ja, als jij die punaises ziet, dan denk je, hun punaises, moet je nou met punaises doen? Het staat nergens op dat je die punaises eronder moet doen. Ja, als je, nee, ook niet, als je goed kijkt, zie je het ook niet. Ja, en dit doek is echt mega irritant. Want waarom? Dit is heel, heel hard hout. Krijg je bijna die dingen niet in. En dit zijn punaises van de Action. Er is niks mis met de Action, heel niks. Maar die punaises die gaan heel snel stuk. Ja, check. Nou, en ik heb ook een hele fijne hamer waar dat ding al af is. Dus dat... Nou. De punaises gaan heel snel stuk van de Action. En zeker als je heel hard hout hebt. Dus je moet echt timmeren tot die beneden is. En dan niet meer. Want als je dan nog een keer, dan test je hem kapot. Prima. Nou, dan heb ik dus een bekertje nodig. Ik ga dat bekertje gebruiken. Goed, dirty pour. Is wat ik eigenlijk altijd doe, meer een straight pour. Ik ga beginnen. Gewoon om en om. De verf erin. En ik ben al een beetje begonnen, zie ik op mijn canvas. Kijk, deze doe ik even langs deze kant erin en dan draai ik hem eventjes en doe ik aan deze kant erin. Waarom weet ik niet eigenlijk. Er zitten wel klontjes in de verf. Dat denk ik wel. Ik heb wel goed geroerd. Dan draai ik er weer een slagje. Kijk of ik dit 4 keer kan doen. Doe ik iets nou iets minder. Oh,
Ja, dat maakt niet uit. Als je nou op het canvas druppelt, dat maakt helemaal niks uit. En nog één keer. Waarschijnlijk veel te veel verfmat. En nog een beetje paars. Nou, hij is vol. Wel een mooie kleurencombinatie. Dat heeft de Lidl echt goed bedacht, deze kleuren. Kijk, zo ziet hij er nou uit. Ik heb het een beetje rondom gedaan, zoals je net ook zag. Dus dan krijg je een beetje een iets ander effect. Dus ook de manier hoe dat je hem in het cupje doet of in het bekertje doet, geeft ook alweer een ander resultaat. Ik ga het gieten. Daar komt hij dan. Ik maak gewoon een beetje van die baantjes. Ja, ik heb nog een beetje in laten zitten. Ik ga even kijken hoe het dichtbij hoe dat er nou uitziet. Ik krijg er een klein beetje cellen erin. Dat is ook wel leuk. Ik heb er een heel veel paars. Ik ga hem even uitstretchen en kijken of dat het paars minder wordt. Dan voeg ik er nog een beetje andere kleur overheen. Ik wil jullie nog wel even de binnenkant van de beker laten zien. Ik krijg echt een beetje... Ja, ik weet niet of het... Het is wel mooi natuurlijk. Maar anders, ik heb dit zelf nooit als ik dit zo doe. Krijg ik nooit dit effect. Nou, kijk een beetje wat je mooi vindt, wat je wilt bewaren. Ik ga trouwens eerst eventjes, ja, dit heeft misschien niet iedereen dan die dit doet, maar ik heb in ieder geval een brander. Haal ik de laatste belletjes er een beetje mee uit. Kijk, ik vind dit een mooi stuk, maar dat zit ook in het midden, dus op zich blijft dat altijd wel. Ik draai gewoon een rondje. Zodat alles een beetje over de kanten heen gaat. Nou, het is wel een mooie kleurcombinatie, dat sowieso. Dat had ik al gezegd. En dan komen wel steeds mijn celletjes door. Je kunt ook gewoon een kleine crème brûlée brander gebruiken. Bij de Action hebben ze die. Ze hebben die volgens mij overal. Die zijn ook echt helemaal niet duur. Voor mij 5 euro heb je gewoon zo'n klein brandertje. En dan gaat het ook prima mee. Zo ben ik ook begonnen. Nou. Nou, ik heb er nog een klein beetje extra overheen gepoord. Ik had er erg weinig goud. Onderin in de beker zag ik dat nog goud zat. Ja, nou is het eigenlijk ook een ribbenpoor. Zo heet dat als je zo'n soort sliert maakt. Dat is dan een ribbenpoor. Ja, ik vind hem leuk. Het is echt... Leuk? Ja. Ik vind hem wel leuk. Echt een beetje een ander effect dan wat ik krijg. Want ik ga direct mijn verf gebruiken. Ja, die kleuren zijn wel iets feller. Dus het wordt wel iets fellere schilderij. Maar ik ga wel dezelfde manier doen. Ik ben ook erg benieuwd, dat is echt iets wat ik me nou zelf afvraag, of dit maar in mijn beker ook zo eruit ziet. Want hier in mijn beker krijg ik echt dit, ja, een beetje dat cel effect. En dan zie ik hier op de plaatjes ook. Misschien komt dat gewoon door deze pouring medium. Nou, deze ga ik apart leggen en ik ga de tweede doen. Voor deze ben ik wel tevreden over. Ik zie wel dat de kleuren iets minder fel zijn, maar dat zit in de pot. Hier zo zijn ze ook al iets minder fel.
Ik denk dat ze qua kleur wel redelijk overheen komen. Dat er niet heel veel kleur verloren is gegaan. Er zit best genoeg pigment in. En gewoon om dat zo eens te doen is natuurlijk hartstikke leuk. Deze ga ik even daar leggen en dan ga ik de tweede test doen. Nou, ik ben hier ook weer in beeld. Ik heb dus mijn verf gevonden. Ik laat het heel eventjes van dichtbij zien. Voor die violet kleur, of het is duidelijk, het is meer lila, ga ik deze gebruiken. Dit is in ieder geval ook metallic, dus dat is dan het meest eerlijke om te doen. Voor deze goud gebruik ik de Amsterdam lichtgoud. Het meest overheen. En voor zwart, ja, ik heb gewoon maar één zwart, dat is oxide zwart. Goed, maar hiervoor, voor deze kleurtjes, ga ik dus gewoon mijn eigen floatrol, mijn eigen verhoudingen gebruiken. En dan ga ik in deze drie bakjes doen, dus dat zie je ook. En daarna ga ik eens eventjes het verschil laten zien. Kijk, dus ik gebruik mijn eigen floatrol hiervoor. Dan begin ik maar met de paars. Ik maak net zoveel als die andere, dus ik doe twee van deze dopjes. Dat is best wel veel. Maar wat ik over heb, kan ik altijd nog voor een ander schilderij gebruiken. Heel veel poppetjes. Mijn zwart. Dus doe ik altijd 4 van deze. Ruim 4, meestal 4,5 of zo. En 2 water. Ja, maar mijn kraan doet het hier niet. Dus daarom moet ik het eventjes zo doen. Dan denk ik, oh, dan kan ik hem wel weer aanzetten. Maar volgende week wordt het hier -5 of -7 s'nachts. Dus dan blijft er weinig over van mijn kraan, denk ik. Dus daarna, als deze kou eindelijk weer voorbij is, kan ik lekker mijn kraan weer aanzetten. Super fijn. Nu kan ik gewoon elke keer naar binnen lopen. Nou, geen zin in, het regent. Mijn goud is bijna op. Dus ik ga niet heel veel maken nu. Ik doe 1,5 dopje in plaats van 2. Dan heb ik nog een klein beetje reserve voor een ander schilderij wat ik dan een keer ga doen. Dus 1,5. Dus dat betekent 3. 1, 2, 3 van die. En ik doe alvast eentje water. Dat roert wat makkelijker. En dan ga ik eventjes alles weer gelijk maken. Want ik weet niet precies hoeveel water, want het heeft ook te maken met wat voor verf je hebt. Je hebt verf die wat zwaarder is of wat dikker is al.
Dan zie ik dat die andere iets warmer van kleur is. Dan heb ik een heel klein beetje van deze nog door. Gewoon uit het handje. Heel klein beetje. Ik denk dat er al genoeg vlotrol in zit. Ja, naar de rand verf bijvoegen is eigenlijk niet heel slim, want je kunt het heel moeilijk gemixt krijgen weer. Maar goed. Nood breekt wet, zeggen ze dan. Hij is nog een beetje te dik. Staat klaar voor de vergelijkingsvideo van de pouring acrylic paint van de Lidl. En ik heb hem dus zelf daarna gemaakt met mijn Owatrol Floatrol. Je kunt zien, deze heb ik net gemixt, die goud, die rechtse goud, want er zitten nog heel veel bubbeltjes in. Die laat ik even staan. Dit is gewoon de goud die in dat doosje zat, in dat doosje. Dus zijn deze drie kleuren zaten erin. En voor mezelf heb ik dus gebruikt de Amsterdam lichtgoud en een heel klein beetje diep gold of donker goud erin gedaan, want het was net een beetje een andere tint goud. Voor zwart heb ik gewoon de oxide zwart gebruikt, dus er is maar echt één zwart van Amsterdam. En voor de metallic violet heb ik metallic violet van Ara gebruikt. En dus de kleuren zien er nou dus zo uit. Ik heb geprobeerd ze zoveel mogelijk te laten matchen met elkaar. Alleen dat violet was echt heel moeilijk om dat hetzelfde te maken. Dus ik heb wel gewoon rechtstreeks uit de pot gebruikt. Als ik hier allemaal ga mixen en allemaal wit doorheen ga doen, dan krijg je echt zo'n hele doffe kleur. En dat zou dan ook weer niet de vergelijking ook weer een beetje teniet doen. Dit ga ik gebruiken. Ik ga jullie laten zien wat het verschil is tussen de pouring setje van de Lidl en mijn eigen pouring spullen. Ben benieuwd. En ik ga natuurlijk net als bij deze andere even een driptest doen. Ik heb hier wel een bende van gemaakt. Maar goed, story of my life. Ik heb er weer een bende van gemaakt. Ja, hier zitten echt nog heel veel bubbeltjes in. Dus ik laat deze nog eventjes een paar uurtjes staan. Dus ik ga eerst die andere maken. Als je deze video kijkt, heb ik die andere al lang gemaakt. Kijk, we gaan eens eventjes checken. 1... 2, 3, 4, 5. Nou, die paars is gewoon bijna niet eens verschoven. Dus daar moet echt nog water bij. Ik dacht ook al, want ik had hier volgens mij helemaal nog geen water bij gedaan. Zo. Ik ga even... Oh, dan zit er waarschijnlijk weer een... Ik heb wat verf aan mijn handen, dat doe ik altijd zo. Ik had vorige foto's wat echt zo'n witte stip hier. Geen idee hoe dat komt. Oeh, daar zat nog natuurlijk wat in. Dat was iets zwaarder als ik dacht. Ja. Het is even een beetje... Ik moet een beetje multitasken hier, want ik wil maar liever ook nog een video maken. En ik heb twee hartjes en ik wil eigenlijk voor deze twee dingen allebei dezelfde canvas gebruiken. En die heb ik niet. Ik ben in diepe gedachten op dit moment. Want ik heb geen doeken meer. Ik wil wel twee dezelfde doeken gebruiken. Ik ben echt half in beeld. Ik wil twee dezelfde doeken gebruiken voor deze test. Want dat is natuurlijk wel leuk om allebei dezelfde doeken te gebruiken. Dus ik heb het niet. Dus ga ik even naar de action. Ben ik zo weer terug. Doei. Heel snel terug van de action. Even naar mijn kast gelopen en dan lag gewoon nog een hartje. Dus een hele snelle action shoplog. Dus nu heb ik drie hartjes hier liggen. Dat zie je niet, maar ze liggen er wel. 1 en nummer 2 en nummer 3. Drie hartjes.
Want Marlief wilde ook heel graag nog een schilderij maken. En als ik Marlief zo ken, wil hij heel graag een hartje maken. Dan is deze dek voor Marlief. De video komt ook wel ergens een keer online. Test nummer 2. Ik ga dus nu dezelfde kleur gebruiken als die in dat pakketje zaten van de Lidl. Alleen ga ik nou mijn eigen verf gebruiken en mijn eigen pouring medium. Dus gewoon zoals ik het doe. Ga ik dezelfde, ongeveer dezelfde kleuren heb ik uitgekozen en gemixt. Dus dat ga ik eens eventjes vergelijken met elkaar. Ga ik eerst dit even uitpakken en de punaises erop doen. Ja, en de, wil ik wel eventjes nog even zeggen, doeken van de Action zijn niet altijd goed hoor. Deze zit ook weer een streep in. En dat ga je straks altijd blijven zien. Maar goed, dit is maar een testing. Maar als je echt een schilderij wil maken die je cadeau wil doen aan iemand. Altijd, ja, je kunt het ook eigenlijk vaak niet zien in de winkel. Dus dat is gewoon eventjes de pech die je dan kan hebben. Had ik net ook al gezegd. Ik ben altijd super fan van de Action. Maar die punaises, die zijn echt niet fijn. Maar ik gebruik ze eigenlijk nooit deze. Want ik heb altijd die grote punaises, maar die beginnen nou langzaam ook op te raken. En ja, niet op, want dan kan ze natuurlijk hergebruiken, maar die heb ik niet zoveel meer liggen. Als ik dan maar liefst ook nog een schilderij wil maken, heb ik het dus gewoon, hier moeten er denk ik 4 op, dus 4, 8 heb ik het 12 nodig. Goed, dat zijn allemaal de problemen niet. Dus ik gebruik gewoon lekker deze punaises. Alleen het hout is zo hard van deze doeken, van het hout. Ja, het hout is heel hard van het hout. Het hout van dit doek is heel hard. En die punaises zijn waarschijnlijk ook al best wel oud. Maar goed, kijk of die blijft staan. Ja, prima. Helemaal prima. En goed, nu is er weer eentje op. Koop ik als ze op zijn, koop ik gewoon een ander merk. Ik ga kijken of ik nog zo'nzelfde bakje heb. En die heb ik. Dus dat is helemaal fijn. Nu ga ik ze dus... Dit even ophangen. Nu ga ik deze dus op dezelfde manier erin doen als ik die andere heb gedaan. Dus om en om. Ik begon met goud, toen zwart en toen het violet. Ja, er zitten echt heel veel bubbeltjes in. Maar goed, hopelijk valt het mee. Ik begon met goud. Ik doe ze 4 keer, alle kleuren, dus ik begin eerst aan deze kant. Goud. En toen had ik een zwart. Is het te zien? En toen had ik de violet, of lila, of hoe noem je het. En dan draai ik de beker dus een slagje en dan ga ik aan deze kant. Ik had dat straks hout tegenover elkaar gedaan, doe ik het nou. Goud is ietsje dikker, denk ik. En de violet. Bij die andere was de violet echt, die nam echt de overhand. Dus ik doe een klein beetje voorzichtig met de violet ook bij deze. Goud. Zwart. En de violet. En nog een kleine ronde, want dit is echt al genoeg verf. Kijk hier. Goud. Zwart. En als laatste ook weer de violet. Kijk, mijn beker echt ziet wat zo cool uit, vind ik. Ook aan de zijkant. Kijk eens. Echt mega cool. Nou, dit gaat er overheen. Nou, daar gaan we.
Nou, ik heb toch alles erop gestrooid. Dan ga ik gelijk even de binnenkant van het bekertje kijken. Kijk, hier blijven de kleuren wel mooi uit elkaar. Bij de andere gingen ze echt allemaal in elkaar. Heb ik dat bekertje nog? Even kijken of ik het andere bekertje ook kan pakken. Kijk, hier wordt het echt een grote derrie eigenlijk. Gaat het echt al een beetje mengen met elkaar. En hier blijft het gewoon een klein beetje, wordt het grijzig, maar ja, toch anders. Andere pouring medium. En ik kan me herinneren dat dit ook gebeurt met de pouring medium van de Liquitex. Maar dat weet ik dus niet met 100% zekerheid te zeggen. Maar dat zag er ook zo uit toen ik dat gebruikte. Dus het kan zijn dat het gewoon een ander ding is. Ik ga er kijken hoeveel bubbeltjes erin zitten. Die ga ik even met mijn brander wegbranden. Zie je dat? Dan krijg je ook heel veel cels ook. Maar dan zijn wel bubbeltjes cels. Bubbeltjes cels. Weer een nieuw woord. Maar goed. Heeft ook, ja, dat zijn niet mooi. Ik vind dat niet zo mooi. Nou, we gaan weer stretchen. Kleurencombinatie is wel cool, echt cool. Oh, hier komen echt hele mooie cellen, dat zwart. Dan komt die Ara, dat is ook weer een ander merk. Dat is als je verschillende merken ook met elkaar combineert, dan krijg je ook weer allemaal andere reacties erop. Maar ja, dat gaat er allemaal af. Nou, ik probeer het nog te redden. Ik probeer dan nog een beetje terug te... Nee, weet je, de kleuren zijn mooi, de kleuren zijn zeker mooi, alleen moet je echt die verf vannacht laten staan. Nou, dat is voor mij, dat heb ik nu dus nu niet gedaan. En dan krijg je heel veel spikkeltjes. Vind ik niet mooi. Nee, vind ik echt niet mooi. Maar daar ging het niet om. Kijk, deze verf, ik kan alleen maar beoordelen naar de kleur en naar de reactie. Het is gewoon voor mij niet gelukt nu, omdat er heel veel bubbeltjes in zitten. Maar de verf die blijft gewoon mooi uit elkaar. Die strepen blijven strepen. Hier komen nog hele mooie... Ik laat het gewoon eventjes van dichtbij kijken, maar even mijn handen afpoetsen. Nou kijk, zo ziet het er nou dus uit. Die spikkeltjes, ja, ik vind het niet mooi. Maar die cels, het ging maar meer om die celreactie. Kijk, deze heeft echt een hele andere celreactie dan... Kijk, hierboven. Dat is echt heel vet. Ja, die bubbeltjes even wegdenken. Ja, die kleuren bij elkaar zijn echt wel cool. Alleen ik mis wel een kleur. Ik weet niet wat, of een donkere kleur nog, donkerpaars of iets. Ik vind hem echt wel cool. Ik zal hem even naast die andere leggen, dan kunnen we het vergelijken. Nou, hier liggen ze dus naast elkaar. Ja, de kleuren zijn natuurlijk wel een beetje anders, omdat ik niet dezelfde kleur had. Maar hier zie je dat zwart is ook echt wel uit elkaar gebleven. Maar dat heeft natuurlijk ook te maken met hoe je het in het bekertje doet. Misschien heb ik het hier net anders gegoten of anders gedaan. Maar het gaat meer om de kleur. Het zwart is hier wel zwart, maar het komt ook wel een beetje dat paars doorheen. Maar die cellen hier vind ik echt heel mooi. En deze heeft dat niet. Jij heeft wel iets wat van cel daar, maar het is echt alsof het gewoon echt een heel klein beetje cel daar, een heel klein beetje celreactie, maar daar ook niet. Niet van die grote cels als die ik hier heb. Kijk daar bovenin, die cels, die zie ik daar bij die andere niet. Ja, en die bubbeltjes, daar moet je even niet naar kijken, dat heb ik ook al heel vaak gezegd. Bubbeltjes is mijn fout. Dus al die zwarte puntjes is mijn fout. Als ik het gewoon goed had laten staan een dag, dan waren al die puntjes er niet geweest. En dan zou ik hem mooier hebben gevonden. Maar dat is niet. Ja, qua kleur is deze natuurlijk veel feller van kleur, omdat die kleur ook feller was toen ik hem ging mixen.
Ik laat ze gewoon opdrogen. En dan ga ik daarna verder vergelijken. Ze zijn echt wel cool. Allebei. Ja, en ook die bekertjes, dan zie je het ook goed aan. Ja, er zit ook bubbeltjes in. Kijk, hier blijft het zwart en het... Die kleuren blijven uit elkaar. Ze gaan niet echt mixen in de beker. En bij deze is het gewoon één grote... Ja, mixface. Daar gaat alles door elkaar. Zelfs in de beker al. Het heeft echt te maken met het soort pouring medium en verf. Eigenlijk zou ik voor een goede vergelijking, maar dat ga ik denk ik niet doen. Is die verf een keer mixen met mijn floatrol en anders kijken hoe het dan uitpakt. Kijken of het dan ook zo. Want dan zou het alleen maar dus aan de pouring medium liggen. Maar goed, misschien ga ik er nog wat doen. Die kleur wel echt cool. Oh, het lijkt wel een olifantje. Klein olifantje onderin. Nou, wat mij dus wel opviel aan deze setjes, is dat het van hetzelfde merk is als wat ik heb hier van de Hornbach. Dus dat is gewoon hetzelfde merk. Maribu. Ik heb ook echt geen idee waar dit dan vandaan komt. Zurich. Made in Germany. Ja, dat is allemaal een beetje dezelfde. Ja, geen idee, dit is al helemaal niet uit Zurich. Hier. Goed, dit is niet van hetzelfde merk, dus ik denk dat ze dit misschien ook al bij de Hornbach verkopen. Dat weet ik dus niet, dat durf ik niet te zeggen. Ik vond het wel grappig. Nou, dit stukje kan dus echt prima nog in deze review video. Want ik heb net met Marlief samen het andere pakketje gemaakt. Het pakketje met blauw, roze en wit. Heeft ze zelf gemixt. Ik heb gewoon dezelfde verhouding gebruikt als de vorige keer. Dus ik heb twee delen verf en dan vijf delen pouring medium en twee delen water. En dan krijg ik dus dit effect. Ik laat het even van erbij zien. Kijk, je krijgt een beetje dit hele rare effect. Ja, ik kan niks zeggen over de manier van pouring en alles. En de manier van het in de cup doen. Want Marlief van 6 heeft het helemaal zelf gedaan. Maar het ging mij meer om hoe het zeg maar met elkaar vermengt. Maar je krijgt een soort hele rare lezing eigenlijk. Want dit is echt, ik weet het zeker door de pouring medium. Want ik heb ook wel eens andere pouring medium echt gewoon... ik gebruik eigenlijk altijd zelf floatrol en daar doe ik dan water bij. Dus dat is een andere pouring medium dan echt gewoon officiële pouring medium. Maar ik heb het wel eens van Liquitex gebruikt en dan kreeg ik ook precies dit. Dus het ligt echt aan de pouring medium. De verf, dan geloof ik echt wel dat het goede verf is. Nou ja, goede. Het is wel natuurlijk wel studiekwaliteit. Dus dit is het verhaal. Daar moet je het mee doen. De testuitslagen zijn binnen. De schilderijen zijn droog. Ze zijn helemaal opgedroogd. Dus ik kan voor jullie nu even mijn eigen conclusie gaan trekken. En ik wil jullie graag laten weten wat ik vind van deze pouring medium setjes van de Lidl. Dat ga ik jou zo laten weten, maar ik laat eerst even zien hoe het opgedroogd is. Kijk. Dit is dus het hartje wat ik had gemaakt. Hij glimt heel mooi. Dit was de metallic kleuren. Kijk, dat was voor dit setje. Zie je, het lijkt er ook wel op wat er op de voorkant staat. Zie je? Dus die had ik gemaakt. Dat is alleen maar metallic, alleen het zwart is... Ik ga nou twijfelen. Voor mij is het zwart geen metallic. Nee, het zwart is geen metallic. Dus alleen het goud en het lila zijn metallic. Dan heb ik toevallig nog, samen met Madelief, mijn dochter, hadden wij dit setje nog gedaan. Dat was met roze, blauw en wit. Metallic wit, metallic roze, metallic petrol. Dus alle drie metallic kleuren. En daar is het resultaat deze van. Wel bij vertellen, mijn dochter heeft deze helemaal alleen gemaakt. Zelf gemixt, zelf gepoord, zelf helemaal zelf gedaan. Maar het ging er mij weer om hoe het droogt het op. En hoe vormen de cellen en hoe blijft de kleur. Dus dat was meer even een testing. Maar ik denk ik kan hem gewoon met deze test ook meenemen, omdat het natuurlijk ook daarmee gemaakt is. Die twee heb ik dus gemaakt. Nou, ik kan eerlijk zeggen, ik vind het een beetje tegenvallen. Dat sowieso wel.
Maar goed, de prijs, het was maar 7 euro. Of 8 euro. 7,99. Dus voor 8 euro kun je best wel een leuk schilderijtje maken. Goed, wat ik er nog meer van vind. Ik vind de verf goed. De verf is prima. De kleuren blijven echt zoals de pot er ook uitziet. Als ik de kleur er zo naast hou. Er is weinig kleur verlies, zeg maar, want je hebt best wel veel pouring medium nodig en ik dacht dat er weinig pigment in zou zitten, maar er zit genoeg pigment in, dus je kunt daar goed mee aan de gang. Pouring medium is op, maar ik denk zelf dat dit effect wat je krijgt, dat komt door de pouring medium. Als ik mijn eigen floatrol gebruik, krijg je andere resultaten dan dit. Dus ik wilde zelf nog een keer gaan uittesten, als ik deze verf zou gebruiken, er zit nog een beetje in. Als ik deze verf nou ga mixen met mijn eigen floatrol en mijn eigen water, ja. Met mijn eigen water. Hoe dat er dan uit zou zien. Want ik denk zelf dat het door die pouring medium komt. Deze pouring medium vind ik zelf vergelijkbaar met de pouring medium van de Liquitex. Dat is deze. Deze. Hier vind ik hem heel erg mee. Ik heb deze een paar keer gebruikt. Ik was er zelf ook geen fan van. Omdat je dus echt een hele andere soort cellen krijgt. Als met wat je met de floatrol krijgt. Ik vind deze vergelijkbaar. Ik ga misschien ook nog wel een keer een test doen met deze pouring mediums, maar dat zie je dan allemaal in later video's. Dus vind je interessant, abonneer je dan zeker op mijn kanaal en dan komen al die video's ook voorbij. Maar daar gaat deze test niet over. De test ging over deze setjes. Ik had een aantal dingen opgeschreven wat ik ervan vind, want ik weet natuurlijk, kan niet alles onthouden. Wat ik goed vond aan deze verf. Je hebt een leuke middag voor weinig geld. Het kost maar 8 euro. Je hebt er een leuke middag mee met je kind, met je kleinkinderen. Of zelf, als je zelf gewoon leuk vindt om te doen. Een leuke middag, weinig geld. Het is goedkoop. Ze hebben het, ik denk, bij iedere Lidl. Dus je bent gewoon overal op de hoek van de straat zit onder andere een Lidl. Je hoeft niet per se helemaal naar een tekenwinkel in de binnenstad. Of naar een grote woonboulevard waar ze geen tekenwinkels. In de stad. Je hoeft niet naar de stad, je hoeft niks online te kopen. Je gaat naar de Lidl, je haalt daar je broccoli en je tomaten. En je neemt ook gelijk zo'n doosje mee. En je hebt een hele leuke middag. Nou, dat is dus echt het voordeel wat ik vind. Alles is in één keer te koop. Alles zit bij elkaar. Dus je hoeft niet te gaan kijken. Hè? Heb ik nog floatrol of pouring medium. Alles zit gewoon in één setje. Je koopt één zo'n setje en je hebt een leuke middag. En dat vind ik dus echt top. Wat ik ook fijn vond. De verf die mengt heel goed. Maar zelfs mijn dochter van 6 die heeft zelf gemengd. En normaal gesproken meng ik het daarna nog even voor haar. Extra goed, want soms dan doet ze het niet lang genoeg of zit er nog klontjes in. Was bij deze helemaal niet het geval. Ze kon lekker zelf mengen. En zelfs toen ik deze ging maken, ging het mengen heel fijn. Ik was echt heel tevreden over de pouring medium. Het ruikt, waar rook het nou eigenlijk naar? Het had wel een bepaalde lucht hoor. Ik moest wel ergens aan denken. Ja, lijm, dat was het ja. Lekker lijm snuiven. Het ruikt heel erg naar lijm. Dus ik denk ook dat deze op basis is. En heb ik waarschijnlijk ook in de video al gezet. Op basis van lijm. Want je kunt ook pouring medium maken met lijm. Ik denk dat dat hiervan is. En dat je daarom dus een andere reactie krijgt als met floatrol. Wat ik ook goed vond was. Er zit in ieder geval een boekje bij. Dat vind ik al heel fijn. Er zit bij wat je nodig hebt. Ja, het staan alle talen erop. Dus als je nou Tsjechisch kunt, dan kun je het ook lezen. Dat is natuurlijk geen voordeel. Maar ja, er staat er in verschillende talen op. Er staan duidelijk foto's bij. Ik heb dit boekje al laten zien. Er staan duidelijk foto's bij. Maar ik heb ook nog een paar nadelen over dit. Maar die komen direct even bij de nadelen. Er staan ook leuk twee dingen in die je kan maken. De flip cup en de dirty pour. Dus dat staat ook goed uitgelegd. Dus dat is helemaal top. Dat waren de dingen waar ik dus blij mee was. Of die ik goed vind. Maar er waren ook een hele hoop dingen waar ik niet zo heel blij mee was. En dan ga ik ook gelijk met het boekje beginnen. Er staat niet heel duidelijk in wat de verhouding moet zijn om dit te mixen. Nu weet ik, omdat ik zelf fluid artist ben, wel een beetje hoe de verhouding moet zijn. Maar als jij dus echt voor de eerste keer je hebt je broccoli en je tomaten gekocht. En je denkt, ik koop ook nog leuk voor op zondagmiddag. Dan kom je er denk ik niet aan uit. Want er staat niet duidelijk in hoe je het moet doen. Ja, er staat bij dat je het gewoon moet aanlengen tot de juiste consistentie. Van dun vloeibaar. Maar dat krijg je niet door alleen dit toe te voegen. Je moet er ook water bij toevoegen. Anders wordt die echt te dik. En dat heb je ook gezien toen ik het aan het mixen was. Ik heb er zelf water bij gedaan. Want anders krijg je dus nooit een echt dunne substantie. Maar dat staat hier niet in. Dus als je dat niet weet. Dan denk je doe er extra ding bij. Maar dat gaat niet.
En wat ik ook een beetje jammer vind, of gek vind eigenlijk. Mijn floatrol, mijn pouring medium is op en ik heb echt nog een half dingetje van dit. Dan zou ik minder van dit moeten gebruiken en meer water. Dan had het misschien wel gekund, maar dat heb ik niet gedaan. Ik heb gewoon ongeveer een beetje gemixt zoals ik het ook met floatrol mix. Dus als je het misschien op een andere manier mixt, dan heb je wel genoeg. Nog een puntje, er staat in de beschrijving niet duidelijk hoeveel verf je nodig hebt voor bijvoorbeeld zo'n hartje. Of pak bijvoorbeeld gewoon een 20x20 canvas. Hoeveel verf heb je daarvoor nodig? Hoeveel milliliter? Dat is gewoon uit te rekenen. Heeft het ook wel een beetje met de dikheid te maken van de verf. Maar zet dan gewoon duidelijk de verhoudingen erbij. En hoeveel verf je nodig hebt voor een 20x20 canvas. Of dan zet je er misschien bij een diagrammetje 20x20, 30x30. Want voor mij meer kun je ook niet maken. Je kunt volgens mij, wat ik zo gok, 2 schilderijen maken van 20x20 met deze verf en deze pouring medium. Maar dat staat er niet op. En, ook belangrijk, ik vind het gewoon niet zo heel mooi. Kijk, wat je krijgt, een beetje. Ja, je moet ervan houden natuurlijk. En op zich, eigenlijk, wat hier op de doos staat, hij staat precies ook zo op de doos. Dus eigenlijk heb ik ook niks te klagen. Want zo staat hij er ook op. Maar deze flow, deze pouring medium geeft gewoon dit effect. Als je het mooi vindt, nou, dan hang heel je huis vol ermee. Ik vind het een beetje raar opdrogen. Deze droogt ook een beetje gebobbeld op. Maar de kleuren, ik vind het zwart, is ook echt mooi zwart. Het goud glimt, het zilver, het lila glimt. Dus het is gewoon mooi. Het is gewoon mooi, eigenlijk wel. Maar die Madelief gemaakt heeft. En dat kan waarschijnlijk ook wel komen omdat ze niet... Ja, dat Madelief het gemaakt heeft. Maar kijk, het droogt een beetje dat rare op. Een beetje zo'n heel raar effect. Waar ik aan moest denken toen ik het aan het mixen was, waar ik zelf aan moest denken, is het leek een beetje op de substantie van een milkshake. En daar leek het ook echt een beetje dat melkschuim wat er een beetje op zit op zo'n milkshake. Zo leek het er ook uit. En zo ziet het er ook uit als het opdroogt. Ik heb bijvoorbeeld dit stukje hier, dat wit hier. Dat vind ik echt een beetje een soort milkshake-achtige substantie. Goed, maar mooi en niet mooi, dat is natuurlijk heel persoonlijk. Het kan zijn dat iemand dit echt schitterend vindt en dit in zijn kamer wil hebben hangen. Prima. Helemaal prima. Maar zelf vind ik het mooier met floatrol. Maar die laat ik straks even zien op het einde van deze video. Want ik heb natuurlijk ook nog deze verf zelf mijn eigen recept gebruikt. En daarmee ook een hartje gemaakt met dezelfde kleuren. Maar die laat ik op het allerlaatste zien. Wat ik jullie nog wel even wil meegeven is, het is natuurlijk een hartstikke leuk tijdverdrijf. Het is ook leuk om het zo eens te proberen. Om eens te proeven hoe het is of te voelen hoe het is om een fluid artist te zijn. Het resultaat is gewoon, houdt gewoon te wensen over. En dat is gewoon wel jammer als je er toch 8 euro aan uitgeeft. Goed, er is dus nog, zoals je kunt horen, nog genoeg ruimte voor verbetering. Dus meneer Lidl, luister mee wat ik als tips meegeef. Zo'n setje. Doe daar wat een beschrijving in waar dus op staat. De verhoudingen, hoeveel verf je nodig hebt, op welk maat schilderij. En daarop toevoegen. Maak de pakketjes ietsjes groter en voeg gewoon 2 kleine canvasjes toe. Kijk, het pakketje hoeft niet heel veel groter te zijn. 2 canvasjes, 20x20, dat is volgens mij perfect voor 2 kleine schilderijtjes te maken met die verf. Dan kom je helemaal goed uit. Doe dit bij in het doosje. En, nog ook belangrijk wat je eigenlijk ook mist, handschoenen. Doe die er gewoon bij, weet je. Wat kost nou zo'n setje handschoenen? Doe die ook in het doosje. En doe er gewoon 4 van die roerstokjes bij. Want niet iedereen heeft die roerstokjes thuis liggen. Kijk, een kopje of een bekertje, daar heeft iedereen wat thuis liggen. Alleen die roerstaafjes heeft niet iedereen. Doe dit gewoon zo bij elkaar in dit. Doe er nog even een ander soort pouring medium bij, een ander merk. Eventueel doe er nog zo'n klein onderleggetje bij. Vouw die op, doe het erbij, zo. En je hebt een compleet setje waar je echt mee aan de gang kan. Dus meneer Lidl, luister goed mee. Doe dit bij in het pakje en het komt helemaal goed. Ik ga hierbij afsluiten. Ik laat nog heel eventjes, dat doe ik daarna trouwens. Nee, ga het nu doen. Ga het nu. Ik had natuurlijk zelf ook nog een hartje gemaakt. Met dezelfde kleuren. En deze ziet er dus zo uit. Kijk. Met mijn eigen. En ik had ook al in die video al heel vaak gezegd. Ik had langer moeten wachten met het maken van deze. Want er zaten nog heel veel belletjes in.
maar de kleuren zijn... Ja, je krijgt gewoon heel... Kijk, die cellen die daaronder zitten en daar zitten heel veel grote cellen in. Dat krijg je niet met deze pouring medium. Dit krijg je alleen met mijn recept. Ja, er zijn nog genoeg andere recepten waar je ook mooie cellen mee krijgt. Maar zoals ik het doe, ik heb niks anders toegevoegd. Alleen maar Floatrol en water. Zelf gebruik ik altijd Floatrol, dat is deze. En die heb je ook... Daar is een sticker is er alleen vanaf. Daar heb je ook kleine verpakkingen van. Deze kun je bij de Gamma of bij de Kawaii kopen. Nu weet ik, bij de Gamma zijn ze nooit in de aanbieding. Want dat is een lage prijs iets. Dat gaat nooit in de aanbieding. Bij de Kawaii zijn ze om de zoveel tijd 40% of 30% afgeprijsd. Dan kun je ze inslaan, deze kleintjes. Deze koop ik altijd in Duitsland. Dus omdat ik altijd veel meer gebruik. Maar in de aanbieding zijn deze ongeveer, ligt eraan hoeveel procent korting je krijgt, €17,50 voor 1 liter. Vind je dit leuk om te doen? Heb je hier echt van genoten? Vond je het leuk om te doen? En wil je een keer toch een stapje hoger? En wil je toch net dat extra mooie resultaat krijgen? Dan koop dan Floatrol. En volg mijn video's. Abonneer je op mijn kanaal. En dan laat ik jou zien hoe ik dat doe. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer weer. Ik hoop dat je het leuk vond, deze test. Ik vond het leuk om te doen. Mijn dochter vond het leuk om te doen. Die heeft een superleuke middag gehad. Ik heb echt wel genoten hoe zij dit kon doen. Die video link ik ook in deze video onder in de beschrijving. Dan kun je hem nog even zien. Heb je nou in alle opbelling ook deze setjes gekocht? En heb je nou zoiets van, eigenlijk jammer, want ik heb het dan voor niks gekocht. Want Marlijn vindt het niks. Maak de setjes open, haal de verf eruit. Ga naar de Kawaii. Koop een klein busje, een Floatrol en je gaat gewoon lekker aan de gang zoals ik het gedaan heb. Dan komt er dit uit. De verf is prima. Deze kleuren die hierin zitten kun je ook gewoon gebruiken. Ik leg deze verfzak bij Modelief in haar bak waar haar verf in zit. Dus dan kan ze lekker mooi metallic gaan schilderen met een kwast. Want je kunt het ook gewoon gebruiken als gewoon acrylverf. En dan maak je gewoon een mooi schilderij mee. En je gaat Floatrol kopen en je gaat gewoon zo'n schilderij maken. Bedankt voor het kijken naar deze testvideo. En vind je het leuk om nog meer van dit soort testvideo's te zien? Abonneer je dan zeker op mijn kanaal. En ik zie jou graag de volgende keer. Houdoe!